Het is zo stil hier in Rijmerstok. Op de zuivelboerderij van Fons en Hans Huinen. Ik heb deze keer maar mijn eigen laarzen meegenomen. En vandaag gaan we kaas maken. Boerenkaas. Goedemorgen. Goedemorgen. Mag ik naar beneden? Ja, kom maar naar beneden. Jullie zijn al flink bezig. Ja. Goedemorgen, Hoi. Fons. Hans. Hi. Wat een rust. Hoeveel melk verwacht jij nou per koe? Gemiddeld genomen geven ze ongeveer 27, 28 liter melk. Per dag? Ja, gemiddeld genomen van alle koeien. Maar die verse kalverde koeien die geven 40, 50 liter per dag. Oh, dan gaat hij weer los. Het is wel een makkelijk bestaan, hè? Je moet dan wel vroeg uit de veren, maar de rest gaat vanzelf, of niet? Ja. Maar we moeten ze ook schoonmaken en de apparatuur aansluiten. Ja, je zegt ja, maar je denkt... Nee, dat is niet zo. Hoe communiceert dit met de koe? Iedere koe heeft een halsband om zijn nek met een zendertje in. En als de koeien binnenkomen zit een ontvanger achter in de melkstal. Ja. Als de koeien er doorlopen, dan wordt die automatisch ontvangen. En dan komt hij op het display te staan welke koe dat er op die plek staat. Dus dit is koe nummer 18, 18. deze hier. Heb je nog namen voor ze of ben ik nou heel ouderwets? Ze hebben allemaal een naam. Alleen je weet ze niet. Niet allemaal. Praten jullie ook met elkaar of werken jullie alleen met elkaar? Nee, ook praten. Maar 's ochtends niet zoveel. Ja, tijdens de melk wordt er toch veel doorgesproken. Ja, Ook zoals? wat we die dag gaan doen. En over allerlei zaken. Want Zijn- dan zijn we meestal samen. Hè. Hierna gaat mijn broer het werk aan de koeien doen. En dan ga ik beginnen met zuivelen. Hij is echt voor het vee Ja, en jij bent voor de kaasproductie. Ja. Dat is de verdeling. ja. Maar wie is de baas? Dus ik ben ja. Ah, ja. Ja. Voorstralen. 1. En dan die of naar achter? Maakt niet uit. Doe maar, ja. Eigenlijk niet, hè? 2. 3. 4. En nu het technische gedeelte. De koe en de melk. Ja. Maar we gaan kaas maken, dus waar gaat deze melk naartoe? Die komt via deze slang in de melkmeter terecht. Dan wordt die gemeten, de melk komt op het display te staan. En dan komt die in die buis terecht, waar die in het opvangglas loopt. Oh, wauw! En dan wordt de melk naar de kaasbak gepompt. Hier komt alle melk in Ja. en dat gaat dan naar die hele grote bak die hiernaast staat. Ja. De allerlaatste melk komt nu binnen. En hoeveel liter zit er dan in? Op dit moment zit 1200 liter melk in de bak. Dus je mist niet als ik er iets van proef. Kan Nee, nee, dat mag. Kan ik het proeven? Ja. Dit is lekker. Nou, hoeveel kazen gaan we maken? Ik denk 13. Maar 13. Ja. Hoeveel liter heb je dan nodig voor een kaas? Voor 1 kaas. Je hebt 10 liter nodig voor 1 kilogram kaas. En voor een kaas van 12 kilogram heb je ongeveer 120 liter melk nodig per kaas. Die kazen die daar liggen. Ja, 120 liter. melk per kaas. Ja. Waarom ben je eigenlijk met het kaasmaken begonnen? Omdat we met 2 gezinnen ervan moeten leven. En dat is eigenlijk wat weinig, 90 koeien. Dan hebben we de zuiveltak erbij gepakt om een extra inkomen te behalen. En hier kun je van leven. Ja, Goed. goed leven, ja. Het is wel keihard werken. Dus heel veel werken. We moeten een half uur draaien. Nou, tijd voor een kopje koffie. Daar heb ik eigenlijk nooit bij stilgestaan dat je nu de melk in een emmer aan de kalfjes geeft. Ja. Ze staan ze helemaal niet bij de moeder dan? Nee, die gaan direct na de geboorte van de moeder weg. Direct na de geboorte Ja. weg. Komen ze apart te staan
Eén ding boksen, dan blijven ze ongeveer 14 dagen tot 3 weken. Het is ook nog warm. Dat is lekker warm, ja. Hier is dat de melk van net. Ja, dit is kunstmelk is dit. Oké. Dat is met melkpoeder aangemaakt. Mag ik ook een emmer geven? Jazeker. Ja? Kom. Daar kunnen we Is een beetje klaar. van krijgen. Heerlijk, ja. Het is ontzettend leuk om naar jou en je broer te kijken, weet je dat? Hoe jullie op elkaar ingespeeld zijn. Ja. En We samen... zijn al meer dan 25 jaar samen in de gang. Ja. Ja. En dan als je iedere dag samenwerkt, ja. Je weet gewoon, die doet dat. En alles volgt elkaar op. Jullie doen het verzorgen van de koeien samen. Ja. Maar als er iets met jouw broer is, jij zou geen kaas kunnen maken, hè? Ik kan niet direct kaas maken. Nee. Jouw passie is echt de dieren. Echte dieren, ja. Ja. Kun je mij dat uitleggen, wat je dan met je koeien hebt? Trek me meer aan. Ja, je kunt ze melken, je bent er de hele dag mee bezig. Ja. Mis je niet dat je zo weinig buiten bent? Want jouw broer is nu gewoon lekker met zijn beesten bezig en gaat straks het land op. Af en toe mis ik dat wel. Vooral als het mooi weer is. Ja, hè? Ja. We gaan nu beginnen met het snijden van de wrongel. Is het nu al dik dan, Ja. een beetje? Oh ja. Ja. En waarom gaan we het nu snijden dan? Om de wij-uittreding te bevorderen. Wij-uittraining. Wat is dat dan? Dat is een restproduct. Ja. En dus komt dat er zo direct bovenop te liggen Ja. dan? Oké. Ja, het duurt even, maar daar... Oké, hoe lang duurt dat? Het snijden van de wrongel duurt ongeveer 15 minuten. Dadelijk als de wei afgetapt is, gaan we de wrongel wassen. En hoe ga je het dan wassen? Door warm water toe te voegen. En doordat het warm water is, gaat het ook weer meer binden, zeg maar. Krempen, hè. Dan krijg je meer vochuitreding. Dan gaan we de wrongel losroeren. Als hij los is, dan komt er water bij. Ja. Dan gaan we hem wassen. Dan nog een keer wei aftappen. Ja. Dan nog een keer wassen. En dan moet de wrongel rijpen en dan kan die naar de vaart ingedaan worden. En wat is het rijpen dan? Het rijpen van de wrongel. Ja, dus Dus, wat het gebeurt? wordt droger. Heb je nooit dat je denkt, nou, ik had heel wat anders moeten gaan doen? Nee. Dit is het. Totaal uit boeren en dit. Hè. En hoe ziet het er over 20 jaar uit? Dat is afwachten wat de kinderen willen. Wat denk je? Ja. Zoals het er nou voor staat, hebben ze geen interesse om zelf te gaan zuivelen. Ze willen wel boer worden. Maar niet met zelf zuivelen, maar ja. We zullen maar eens afwachten wat de toekomst brengt. 7 uur, 8 uur, 9 uur, 10 uur, 11, 12, 1. Het is 1:30. Voordat de kaas onder de pers staat. En nu onder de pers. Dus nu wil ik eindelijk daar het hok in waar de echte kazen staan. Ja. Ga je mee? Ja. Dat wil ik nu echt zien. Nou, hier draait het natuurlijk allemaal om, hè? Ja. Het eindproduct. Hoeveel liggen er daarvan hier? Oh, rond de 300, 350. De kaas komt in de pekelbak te liggen. Dit is een zoute oplossing. Wat een bepaalde smaak aan de kaas geeft. En de stevigheid. De kaas blijft hier 3,5 dag in liggen. En dat kan je gewoon met je handen in. Dat Worden keer- iedere dag gekeerd. En dan leg je hem daar neer. Als hij 3,5 dag erin heeft gelegen, Ja? leggen we op die planken, zodat hij kan opdrogen. En dan wordt hij Mag geplastificeerd. gewoon voelen. Ja, En geplastificeerd, dat doe je met een sponsje. met een spons plastic laag eraan aanbrengen. En nu gaan we de kazen keren. Ja. Heel zwaar werk. Ja. Oh. Nou, dat is best wel zwaar, kan ik u melden. En dat doen we. Oh. Om de andere dag. En dan wordt de plank ook gekeerd. Ja? Omdat die plank toch een beetje vochtig is.
Anders gaat de kaas schimmelen. Hè? Jeetje mina, ik Nou, jij hebt er nog maar van 10 kilogram. Ik heb die van 12. Ik denk niet dat jullie hier vaak zitten. Nee, niet zo vaak, alleen op zondag af en toe. Als mijn zoon eens een paard rijdt, dan zit ik hier wel eens in het weiland. En jij? Ik nooit. Nooit. Wel lopen, koeien halen. Of even door het gras lopen, kijken hoe het groeit. En of er geen onkruid staat en zoiets allemaal. Hey, naar de bron. Straks lopen de koeien buiten. En dan verandert de smaak van de kaas. Dan wordt het Een graskaas, hè? graskaas. Nou ja, eerst maar eens een stukje. Naturel. Ja. En jij? Ik ook. Hele eenvoudige, nuchtere jongens. Ja. Maar toch heb ik gevoeld vandaag dat jullie een geheim hebben. En ik heb het niet weten te ontfutselen. Ik heb een paar keer gevraagd wat er allemaal in je hoofd omgaat. Je vertelt het niet, dus het enige wat ik kan doen is jullie kaas blijven eten en langzaam achter jullie familiegeheim komen. Met smaak. Ja. Heerlijk! Train